Jemige. Ik zit nog net niet op de grond. cc. Oh, heeft hij maar 3 versnellingen? Huh? Oh, die kleine wieltjes, dit rijdt raar. Oh, die remmen die zijn wel aardig. Oh, nou, wel 4 versnellingen. Nou ja, als je doorschakelt. Even kijken. Wow, dit is echt een rare ervaring. Ah, zo wiebelig ook. Wel, gewoon een lekker koppeltje. Gaat er gewoon goed vandoor. Dit is wel een leuk ding, zeg. Je hebt wel het gevoel dat hij een 5e versnelling nodig heeft. Fuck de police. Hoppa. Uitlaat ploffen, ja. Op je brommer. Kijken de wie die test. Lachen dit ding, dit is echt een stukje speelgoed. Jullie kunnen dat ding misschien niet eens zien. Zo klein is die. Uitlaatplofjes zijn wel lekker, zeg. Je kunt hier alleen niet off-road mee rijden. Die ging best lekker. Wat een geinig ding, jongen. Oh, ik dacht in het begin echt dat ik viel, omdat hij zulke kleine wieltjes heeft. Hij gaat echt zo. Ja.
Ja, maar ook gewoon als je even door de bocht gaat, het is gelijk brrp, hij gaat. Maar je zat hier wel van iedereen het beste wheelie op te doen. Ja, ging best makkelijk. Even mijn lamp naar binnen drukken. Kijk, daar zijn dus nou echt steukjes handig voor. Ja, die voorvork zal het niet heel lang volhouden als je dus de hele tijd... Nog geen 160 euro. Ja, daarna is die wel weer aan vervanging toe. Moet je kijken, de hele Volvo daar... Ja, dus net als bij de Poeg Maxi, op een gegeven moment zit het gewoon vast. Ja, dat is ook bij mijn vorige. Ja, dus daar kon ik weer op. 360 voor, ja. Maar je Thomas ging 85 GPS. Hier staat er gewoon normaal onder. En er zat aan één kant van een muur vast. Wil ook gewoon niet meer draaien, niks. Zo, ja. Toen heb ik nieuw erop gezet. Binnen een week heb ik kapot gegeven tegen een paal. En deze nieuw is een bam. Maar dat kun je ook wel. Wie maakt het op mij, denk ik? Nou, twee tijd is anders. Ja. Als die achterrem heel fijn is, dan durf ik het wel. Maar. Hè? Ja, ik weet niet meer. Het is allemaal. Zoveel verschillende dingen. Ja, gaat best zwaar. Ja, de koppeling een beetje zwaar. Ja, dat is ook gek dat die koppeling al zo zwaar gaat. Ja, denk door die andere peren. Ja, ik heb heel strakke peren. Oh ja. Ik